gebeurd. Toch heb je zat over getrucht. En wat volgende week komen zal, daar zien we tegen die tegenval. Maar het punt is waarom we nou doen. Want dit moment daar viel zo goed. Het borrelt al van binnenop. Want vandaag sta ik op mijn kop. Dus mensen, is waar. Dingie en merken niet. En gisteren niet geniet. En leef vandaag. Het is vastelovend. Ja, vier het leven dit moment, nou hier vandaag. Je moet het letters in de gang laten gaan. Al heb je gisteren niks gedaan. Vandaag zal dat anders zijn. Dus kom hem hoog naar boven.